Beste kijkers, dit wordt een zeer bijzondere aflevering van In mijn eentje op pad. Want we gaan hier naar de film in Grauw. En de film is getiteld Friet met mossels. Beminde parochie Haantjes en parochie Hennekes. Ja, dus de toon is gezet, hè? Dankjewel. Veel kijkplezier. Oké. Nou, ik zie jullie gezicht, het was geweldig. Ja, geweldig. Nog een keer applaus. Ja, dankjewel. Dankjewel. Dankjewel, hè? Vond je het leuk? Ja, geweldig. Ja, weet je wat een project, hè? Jean-Pierre, we staan hier bij een Vlaamse friet gebeuren. Hoe ben jij zo bij die film betrokken geraakt bij Friet met mossels? Ja, het is eigenlijk een project wat eerst begon als iets kleins, zeg maar. Ik zag zo'n video op internet en toen begreep ik niet helemaal waar het over ging. Ik zag iemand met een mossel op zijn hoofd lopen en voor mij was het een beetje vaag. Maar toen kwam Jan, jij dus, en jij kende Jenna Kips heel goed en de familie. En zij had een geweldig verhaal uitgeschreven en gedaan en hele goede karakters bedacht. Een verhaal wat ook bij Zeeland echt past, wat echt speelt. Maar dan helemaal in een soort karikatuur getrokken met de frieten zijn dan de Belgen en de mossels zijn de Zeeuwen. Die toch onderling een beetje een soort ruzie hebben met elkaar. En ja, ik vind vooral het verhaal, het is heel komisch, maar er zit ook een soort serieus gedeelte in van een dochter die twijfelt van blijf ik in Zeeland. Ga ik mee met de rest van de jongeren naar de grotere steden. En het is voor mij een groot leerproject. Nou Julia, hier sta je bij een Zeeuwse mossel. Hoe ben jij bij de film betrokken geraakt en wat vond je uiteindelijk van de film? Mijn nicht Jenna Kips die vroeg of ik mee wou spelen in de film en dat vond ik wel heel leuk. Want ja, ik wil sowieso actrice worden later. Dus vandaar leek het mij wel leuk om daarin te spelen. En ik vond het echt een hele leuke, maar ook zielige film. En hij was ook heel grappig. Jenna Kips, we hebben net een voorstelling gezien van Friet met mossels. Hoe is jouw ervaringen? Leg uit aan de kijkers alsjeblieft. Ja, het was heel leuk. Ik denk dat iedereen het wel leuk heeft ervaren. En wij zelf natuurlijk ook. Het was echt heel mooi om hem eens op zo'n groot scherm te kunnen zien. En ik ben super trots op iedereen die heeft meegeholpen. En we mogen natuurlijk ook trots zijn op Zeeland. Dus ik ben heel blij om de eerste screening te hebben meegemaakt. Dus dat is heel positief, denk ik. Dit was een hele mooie aflevering van In mijn eentje op pad, Friet met mosselen in Grauw, over de leegloop van Zeeland.